Oké, ready? Och jeetje. Eend. Eend. Sport. Online. NOS. Nieuwsuur. Scroll op de telefoon. Liefde. Ik heb een liedje gehoord in de auto. All you need is love and understanding. Ken je dat? Van, nou, ik weet het even niet. Omdat ik het niet meer kon aanzien. Ik heb het boerenbedrijf overgenomen in Westdorpen en dacht bij mezelf, wie neemt het nu op voor mij als boer? Dat was Caroline van der Plas. Friet. Dat ik zowel de twee B's in boer-burgerbeweging vertegenwoordig. Ik kom op voor het belang van de Zeeuwen en er komt nogal wat op ons bordje de komende tijd. Wonen, zorg en asiel. Ja, wij hebben een max gesteld van 15.000 asielzoekers per jaar. Dus voor mensen die echt asiel nodig hebben.